Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Ik wil u op de eerste plaats natuurlijk een heel fijn, prettig, gezond en liefdevol 2025 wensen. Wij blijven u van nieuws voorzien en ik hoop dat u ook blijft kijken. Het allerbeste voor het nieuwe jaar. We beginnen met het nieuws. Politie vraagt om tips over brandstichting, want op Curaçao is het nieuwe jaar dramatisch begonnen. Dus een brandstichting heeft er plaatsgevonden bij een huis in Groot Santa Marta. Daarbij zijn 4 personen gewond geraakt. Er zijn 2 mensen gewond geraakt met brandwonden. 2 mensen hebben heel veel rook ingehaleerd. Een deel van hen moest ook naar Colombia worden overgebracht om behandeld te worden voor de brandwonden. Het is een vreselijke zaak omdat de politie uitgaat van brandstichting. Er wordt op sociale media gesproken van een brandbom of een molotovcocktail. In ieder geval, het is nog niet duidelijk wie ervoor verantwoordelijk is, maar de politie heeft het op als een hele hoge prioriteit gemaakt. Zowel de minister van Justitie, de politie als de minister-president heeft iedereen opgeroepen die meer weet over deze zaak dat te melden, zodat de daders ook daadwerkelijk gepakt kunnen worden. Niettemin was er sprake van een relatief rustige jaarwisseling als we kijken naar de andere zaken die zich afspeelden op Curaçao. Dat heeft de politie laten weten tijdens een persconferentie waarin ze ingingen dat er verschillende incidenten zich hebben voorgedaan. Zo waren er veel mensen aanwezig op het Brionplein en de Emmabrug om het nieuwe jaar in te leiden. Daar waren wat vechtpartijen. Ook werd iemand om iets na 1:30 op het Brionplein aangehouden die onder invloed van alcohol een politieagent bedreigde. Maar over het algemeen is het gelukkig relatief rustig gebleven, afgezonderd natuurlijk van die tragedie in Bandabau. Kabinet Pisas 2 heeft veel gerealiseerd. Dat zei de minister-president Gilmar Pik Pisas in de nationale rede. In zijn toespraak heeft hij alle inwoners van Curaçao op de eerste plaats een gelukkig nieuwjaar toegewenst. Maar tegelijkertijd liet hij weten dat de regering sinds 2021 een aanzienlijke vooruitgang heeft geboekt in de ontwikkeling van het land. Pisas noemt daarbij onder meer het creëren van een veerkrachtige economie, het bereiken van goed financieel beheer en het aanpakken van problemen die jarenlang onbehandeld zijn gebleven. Toch is er nog veel werk te verrichten in het nieuwe jaar, aldus de minister-president. VBC vraagt om een sociaal pakket. De Vereniging Bedrijfsleven Curaçao kijkt terug op het afgelopen jaar. Zegt dat het een jaar was vol met uitdagingen. Maar tegen de extra zegt directeur Mireille Hoyt-Troeman ook dat er één zaak nogal in het oog sprong. Dat is namelijk de verhoging van het minimumloon zonder dat er sprake is van een ondersteunend beleid. Dat is volgens de VBC niet verstandig, want door een pakket maatregelen in te voeren met de verhoging van het minimumloon voorkom je dat de verhoging alleen maar leidt tot een stijging van het levensonderhoud, terwijl de voedselprijzen al hoog zijn. Het mag niet zo zijn dat de verhoging van het minimum leidt tot duurdere producten in de supermarkten en in de winkels. Dat moet beter in kaart worden gebracht, aldus de VBC. Community boxes in Coromoto vernield, u ziet het op de beelden. Onbekenden, we weten niet of het baldadige kinderen waren of volwassenen met criminele bedoelingen, hebben de community box bij Coromoto vernield. Het gaat om de community box ter hoogte van de kerk van Coromoto. En zoals bekend is een community box een plek waar bewoners hun post, brieven en facturen ontvangen. Dat er naar alle waarschijnlijkheid vuurwerk is gebruikt om deze community box op te plaatsen, is er momenteel sprake van ernstige schade. Maar de directeur van C-Post, Gervais Josefia, heeft in ieder geval al tegen de extra gezegd dat alle community boxes een camera hebben, zodat het duidelijk moet worden wie hiervoor verantwoordelijk is. Ook zullen ze de hele box zo snel mogelijk binnen enkele dagen weer vervangen, zodat het weer gewoon gebruikt kan worden. JCI feliciteert eerste baby van het jaar en dat is altijd een mooi heugelijk moment. De eerste dag van het jaar heeft Curaçao een nieuwe baby welkom geheten en die werd verwelkomd door GCI Willemstad met veel cadeaus. En het gaat om de baby die iets na 7 uur 's ochtends werd geboren, Siana Abiciona. En de baby werd ter wereld gebracht door de enige mannelijke verloskundige op Curaçao, Joel Greaves. En het was tegelijkertijd zijn eerste jaar op het eiland
En is hij betrokken bij de eerste baby van het jaar. Dat is mooi nieuws. Gefeliciteerd natuurlijk aan de ouders. 4.500 mensen bij Nieuwjaarsduik. Dat is een mooie traditie. Om 12 uur 's middags op 1 januari gingen ruim 4.000 mensen het water in voor de Unox Nieuwjaarsduik. Er waren 4.000 van die leuke oranje mutsen voor beschikbaar. Sommige mensen waren nog een beetje katerig, maar de duik in het water is altijd veel prettiger dan in Nederland. Die kon in dit jaar helaas niet doorgaan, omdat in Scheveningen er te veel sprake was van harde wind en slecht weer. En daarom kon het daar niet doorgaan. Sowieso was er geen zon, maar hier wel. En dat was al voor de 17e keer op Curaçao. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want de politie heeft op de eerste dag van het nieuwe jaar in de vroege ochtenduren een derde verdachte gearresteerd in verband met een overval bij een geldautomaat aan de Kaya Monseigneur Niewind. Die overval vond plaats in de vroege ochtend van zondag 15 december. Daarop werden 2 mensen gearresteerd, 2 mannen van 25 jaar en nu dus een 26-jarige man. De politie heeft, bij die eerste arrestatie, bij de eerste huiszoeking, verschillende spullen in beslag genomen. Wat er in beslag is genomen bij de nieuwe aanhouding op 1 januari is niet bekendgemaakt. En of er nog meer arrestaties gaan plaatsvinden is ook niet bekendgemaakt. Dan Aruba, daar heeft het politiekorps kritisch gereageerd op een artikel. Volgens sommige Arubaanse media is het korps in verval en zou er maar 1 politietransport beschikbaar zijn voor heel Aruba. Nou, de woordvoerder van de politie vindt dat zeer betreurenswaardig. Onze deuren staan altijd open voor vragen van de media, maar er is nu gewoon bewust incorrecte informatie verspreid en dat betreurt de politie. Volgens de politie verloopt niet alles vlekkeloos en is er een personeelstekort van bijna 50%, maar er wordt hard gewerkt aan verbeteringen. Dan gaan we naar Sint Maarten. Want daar heeft minister-president Luc Merselina zijn bevolking toegesproken. En hij gaf daarbij, behalve iedereen natuurlijk een heel goed en gezond 2025 te wensen, ook 3 regels aan, 3 guiding principles. En dat gaat, ik zeg het even in het Engels, cherish our island home, strengthen our community and build our community with pride. Dus wees trots op Sint Maarten, werk hard aan een zo sterk mogelijke gemeenschap en zorg dat Sint Maarten floriseert. Nou, dat is mooi nieuws en dat kan eigenlijk gelden voor alle eilanden. Dan gaan we tot slot nog naar Ecuador, want daar is gisteren een begrafenis plaatsgevonden van 4 jongeren. Jongeren in de leeftijd van 11 tot 16 jaar. Die werden in december als vermist opgegeven en uiteindelijk zijn hun lichamen terechtgevonden en die zijn vernield en verbrand. Er is iets heel ernstigs gebeurd en daarvoor zijn verschillende
militairen aangehouden. 16 militairen zijn gearresteerd omdat die verantwoordelijk zouden zijn voor het ontvoeren en verbranden van de lichamen van de jongeren. Wat zich precies heeft afgespeeld, dat wordt nog onderzocht. De begrafenis was, zoals u begrijpt, een heel emotionele gebeurtenis waarvan u de beelden ziet. En de ouders willen natuurlijk dat precies duidelijk wordt welke rol de militairen hebben gespeeld bij de verdwijning van deze kinderen. We gaan morgen weer verder met meer nieuws en ik hoop dat u er dan weer bent. Blijf ons volgen. Een gelukkig nieuwjaar. Het allerbeste. Tot ziens.